Frederik Europa pa. Frederik Europa. Ja. Right. Ik heb je opgeschreven nou in de kwadipa. Zoals de laatste video van mijn kwaring. Kan niet zo gaan die pa man. Frederik? Waar is het gebeurd? Oh, uit is het hier. Waar is het gebeurd? Oké, groot ben gekomen hebben ons groot ben. Waar is die? Hij is gisteren aan Sipano. Oké, right. Hoe het dan zo weer tegen kan je niet maar hoe het afgeknopen aan Sipano. Ik had dus mijn graven, lach je anders zien. Wanneer is het gebeurd? Wanneer? Wanneer was dat? Gisteren man, ik was kut aan meneer. Oké, hij nog een keer niks aan boeren, ons is boeren is. Maar onder oorlog is kopje aan, maar zie je nou. Als ik kwaai niet man. Sipano. Als laat zien wat 16 jaar oud lijkt, maar ons zien wat maken met ons. Als nieuwe minded bij ons zien nou. Waar was daar met hulle gereid het? Huh? Hij is 3C. 3C, wat is die straat zijn naam daar? Cheporo. Cheporo. Sippet Road. Oké. Groot man kan ik ook iets zien. Ik zweer met maas lieve plannen. Die week vol. Ik zal schieten, ik zal doen wat schieten. Die baan zal nog een beetje gangster in behuilen, want dan kan ik zo zo tritten. Zie je nou? Waarom hebben jullie geslaan? Als ze met graaf was, zie je nou? Het dak waaien, zie je nou? En dan wordt het laten staan. Al die volgen niet goed bij me. En dan weer goed op aan. Kom uit jongens. Au. Mensen die jongens, ja jongens man. Zie je nou? Ja, ben ik ook. Het is minder graaf, zie je? Het is minder graaf, ne? Zie je graaf maar. Wat hebben jou geslaan? Wat hebben jou geslaan? Met de sweep is Amerika. Jullie rug is... Ja, ik laat foto's, ik laat foto's, ik Ik laat pa, foto's. oké. Het Het staan nu, broer, ik had aan. alle laben kraken, zijn weer klomp gaat in hun koppen van Allemaal. Het is die plek kan die scheepkant, maar die achterpad van mijn hipa. Nou, iemand die onder nou zoeken kan, kan staat op die moro. Zo is het zie. Enjoy? Zie je nou?